de stichting Heren of Vrede, Tol en Jelien. Al iets langer. Toen kwamen de Tadema's, Gele, Douwe, Hendrik, Justus, Pimitus op de sistem van Rona, hier mijn scootje in Jestermark en wat kinderen Jestermark kwam. Helemaal in het begin. Dus we houden dan wel zo'n schild wijzen onder welke constructie. En dat is de slag. Dus een scootjefoon, toen een wennaar. Dus ik weet niet hoe Tom Gibbs het hellen. Dus de hele witte doorwerken. En op een gegeven moment leidde dat prachtige scootje makkelijk in de stilkampen en vader mij in de zee. Maar wie een race in de tijd. Wie een krek die kleer ijs naar het eerst, hielp de eerste wedstrijd en dan wij naar de finish. Die zit zelf op de butscoor. Op wij, sorry, naar de start. We gingen 2 akkerboren met moersleutels, want het moest al in een gek op het moment. Ziel donderen nog gek van de startdel. Kamer op Geerles hand, toen is het hartstikke de tijd. We starten 8 minuten te let, maar daarna begon het sprookje. Daar is misschien wel van uur, ik ben hier naar de oren helemaal in en we waren toen trainen. En het is een prachtig weekend en uiteindelijk lang op let, ben toen 12 en promoveerd. En dat is waar het schip, dat is waar de mannen, is dat een sprookje wordt. Ik vind het waar, want we gaan voort zijn, dit is een schip. En hoe dat dan financieel en juridisch is, dat heel ingewikkeld, maar dit is het schip van de dwar. Kijk, wij gaan hier met dus de dwar. Ja, die zit het hier om. Wat zit hier komen? Dan nog een beetje. Oh ja. Ja, we komen eraan hoor. Ja, we komen eraan. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Kom maar even, jongen.